Ja, dankjewel Dori voor de introductie en goedemorgen allemaal. Limburg, denk ik. Hè, zo over het algemeen. Wat leuk om jullie op deze manier te mogen leren kennen. In deze rare omstandigheden natuurlijk. Ehm, maar nou ja, op deze manier biedt het ons ook misschien wel mogelijkheden. Want wie weet was dat anders nooit gebeurd. Dus leuk om jullie allemaal te zien zo in je eigen huis in deze videoconferentie. We gaan vandaag het hebben over waarom wel online repeteren met je groep. Zoals jullie denk ik wel weten, speelt er momenteel heel erg veel over wat wel mag en wat niet mag. En worden er allerlei brieven geschreven en gedeeld. Ik ga er zelf vanuit dat we voorlopig nog even op deze manier met elkaar zullen doorrepeteren. En zodoende is het denk ik belangrijk om met elkaar wat inspiratie te gaan delen. Want wat kun je dan eigenlijk doen als je online gaat repeteren? Ik denk zelf dat het in deze tijd een kans is om met je groepen de verbinding te behouden online. Wat natuurlijk het allerbelangrijkste is. Om ervoor te zorgen dat mensen een afleiding hebben van alles wat er in hun dagelijks leven speelt. En dat ze hun hobby kunnen blijven beüitoefenen, weliswaar op een andere manier. Met een ander product, namelijk het online repeteren. Maar dat we dus een belangrijke rol hebben als dirigenten van instrumentale of vocale ensembles om de mensen bij elkaar te houden en een leuke nou ja, tijd of avond te laten hebben met elkaar. Het sociale aspect te versterken in deze moeilijke tijd voor iedereen. En daarvoor zou ik heel graag een aantal gedachten met jullie willen delen. Nou is het zo dat we natuurlijk al, nou ja, zeg maar 3 maanden in deze situatie zitten. Zeg ik dat goed? Maart, april, mei, nou 2,5. 2,5 maand zitten we inmiddels in deze situatie. En het team en ik zijn eigenlijk hartstikke benieuwd hoe jullie die afgelopen 2,5 maand aan de slag zijn gegaan met het eventueel online repeteren. En met welk ensemble jullie dat hebben gedaan. Dus we hebben even een korte poll gemaakt. Waarin we een klein beetje inzicht willen krijgen in wat jullie eigenlijk aan het doen zijn. De eerste vraag komt nu in beeld. En de vraag is, wat voor soort ensemble leid je? En je mag dus op het goede antwoord klikken. We wachten op 84 antwoorden in deze sessie. En nou ja, ik zie nu, omdat ik co-host ben, zie ik zo de balkjes verspringen. Volgens mij zien jullie dat niet, maar er wordt hard geantwoord. We hebben op dit moment bijna 70 reacties van de 87 mensen binnen. En we zien best wel een groot gedeelte in deze sessie zeggen: ik ben geen dirigent, dus ik zit hier dan waarschijnlijk vanuit een vereniging, vanuit een bestuur. We zien ook dat zeker 30% leider is van een koor en ook rond de 30% leider is van een harmonie van orkest. En er is 1%, dus dat lijkt me één persoon die heeft geantwoord dat hij een slagwerkgroep op dit moment leidt. Dat is fijne informatie voor ons om te weten. Bijna iedereen heeft dit nu ingevuld, dus we hebben een beetje een beeld. Ik denk dat het een mooie mix is van allerlei mensen die we dus in deze sessie hebben. Alleen niet zo heel erg veel slagwerkers, Dorrie, dan weten we dat ook weer. Dus dan gaan we even naar de tweede vraag. En dat is, heb je in de afgelopen 2,5 maand al iets gedaan met jouw ensemble online? Dus we gaan even naar vraag 2, als Dorrie zover is. Die is nog even aan het zoeken, denk ik. Dus wij willen weten, ja, ik heb al heel veel online gerepeteerd. Dus bijvoorbeeld meerdere keren per week. Of nou, ik ben eigenlijk net begonnen of ik heb een aantal sessies gedaan. Of nee, ik heb nog helemaal geen ervaring met online repeteren. En daarom ben ik hier voor wat informatie. Nou, en dan zie ik wederom in mijn scherm zie ik dat 70 man heeft dit al gelijk ingevuld. Dank voor jullie actieve deelname. Dat is waar we naartoe willen natuurlijk, hè. Ook straks met jullie eigen ensembles. En ik zie ook dat 61% nu heeft ingevuld dat ze nog geen ervaring hebben met online repeteren. Dus dat betekent, Sander en Marlou, dat wij ook ons best wel een beetje moeten richten op de basis. En dat daarover misschien ook een aantal vragen wel gesteld zullen gaan worden. En we zien ook dat 13% heeft aangegeven, ja, ik repeteer al veel online. Nou, voor jullie hopen we een aantal verdiepingen en een aantal ideeën te delen. En ook voor jullie is er natuurlijk ruimte voor wat vragen. En 27% zegt, ik heb een aantal sessies gedaan. Dankjewel, Dorrie, voor het ondersteunen van deze poll. Nou, dan is het volgende punt op mijn lijstje nou ja, ik heb net al gezegd, waarom zouden we online repeteren? Nou, dat is voor mij heel erg duidelijk. Dus om de verbinding en activiteit met de club te handhaven. Niet alleen voor jezelf, maar ook juist voor de mensen in je vereniging. Ze met elkaar een goede tijd te laten beleven en een hobby te laten uitoefenen. Want we weten gewoon nog niet hoe lang dit
in totaliteit zal gaan duren. Nou is het wel zo dat als je online gaat repeteren, dat het minder effectief is op muzikaal vlak. Daar moeten we ons gewoon bij neerleggen. Het is een ander product. Dus we moeten het ook anders benaderen. En ik denk dat het verstandig is om de vergelijking met het repeteren op de vloer deels los te laten. Dus het echt te gaan zien als oké, als we het vergelijken met een situatie waarin repeteren helemaal niet mogelijk is, dan is repeteren online pure winst. Als we het gaan vergelijken met het repeteren op de vloer, dan is het uiteraard verlies. Want wat wij willen is de verbinding in muziek met elkaar op de vloer. En dat gaat per definitie gaat dat nu niet. Dus inderdaad, Roger zegt nu ook, het repeteren is anders, maar zeker niet minder online. Dat is belangrijk om te weten. Wat ook goed is ik heb zelf een ensemble met wekelijkse repetities van 3 uur. Dat hebben we 1 repetitie gedaan. Toen was iedereen helemaal gevloerd na 3 uur, want online repeteren is intensiever. Dus daarom is het belangrijk om ongeveer 2/3 van je repetitietijd, zeg ik als advies, te pakken. En dan effectief dus wat korter te repeteren. Een lange pauze is niet nodig, want er zullen geen rijen komen bij koffieautomaten en bij toiletten. Want iedereen kan gewoon naar zijn eigen koffieapparaat en zijn eigen toilet lopen. Dus ik doe meestal een pauze van 5 of 10 minuten. En dat is genoeg voor alle leden om daarna dan weer even een frisse lucht of een frisse neus te hebben gehaald en terug te zijn. Dus die 2 dingen zijn belangrijk. Korte pauzes. Met regelmaat pauzes. Dus je kunt beter in een sessie van 2 uur 2 korte pauzes hebben van 5 minuten. Dat iedereen eventjes op kan staan en naar het toilet kan en even los kan van het scherm. Dan 1 langere pauze van een kwartier. En de tijd van de algehele repetitie dus wat korter maken. Nou, dan kom ik even kort bij de vraag waarom gebruiken we dan Zoom daarvoor. En daar gaat Sander straks iets meer over vertellen. Het is eigenlijk heel simpel. Er zijn heel veel online conferentieprogramma's. Zoom is het enige programma wat je de optie biedt original sound. En dat betekent dat andere conferentieprogramma's alle geluid wat background noise is, oftewel bijgeluid, wegfiltert. Op het moment dat wij gaan zingen of gaan spelen of muziek maken, dan wordt dat geluid gezien als background noise en dat wordt weggefilterd. Dat is dus op het moment dat we gaan musiceren funest. In Zoom werkt het dus zo dat je kunt instellen dat het geluid zoals het klinkt in de ruimte wordt uitgezonden naar de mensen met wie je in de meeting zit. En Sander gaat straks even kort aan jullie uitleggen hoe dat dan werkt. En dat is de hoofdreden waarom we met Zoom werken. Nou, omdat we zoveel mensen hebben die nog niet online hebben gerepeteerd, moet ik jullie helaas wel vertellen dat het niet mogelijk is om op het moment dat we een stuk spelen wat een vast ritme of een vaste puls heeft, om dan helemaal in sync met iedereen samen met geluid aan te kunnen werken. Dat komt omdat iedereen een particuliere internetverbinding heeft en iedereen heeft daar een andere snelheid. Dus op het moment dat ik nu spreek, dan komt bij jullie op verschillende momenten komt dat binnen, dat geluid, afhankelijk van hoe snel je internetverbinding is. Als jij daarop reageert en jij stuurt dat geluid weer terug naar mij, dan komt het geluid bij mij dus ook weer verschillend binnen. En op die manier, als je samen gaat zingen, krijg je dus dat alles net even scheef loopt qua timing. Wat we wel kunnen doen, is met het geluid aan iets doen wat vrij is van puls, dus met lange noten. En op die manier toch een beetje het gevoel hebben om samen te zingen. Dat ga ik straks demonstreren. Maar dus echt samen zingen in een puls, dat gaat helaas niet lukken. Er zijn wel een aantal andere platforms waar op dit moment flink in geïnvesteerd wordt en onderzocht wordt. Zoals bijvoorbeeld Jamulus en Jamkazam. Veel mensen zijn daarmee bezig om te kijken of daarmee wel in sync kan worden gezongen en gespeeld. Op dit moment is er nog niet een heel duidelijk antwoord. Wat wel lijkt te gaan werken is Jamulus. Maar daarvoor zijn ook wel weer technisch een aantal ondersteunende dingen nodig om dat voor elkaar te krijgen. Dus in deze sessie gaan we ons daar niet op richten. Op dit moment is er nog niet één duidelijk alternatief online op de markt waarvan we zeggen dat is de moeite waard. Daarmee kun je echt in sync, dus samen tegelijkertijd met elkaar musiceren. Helaas, er wordt wel van alles ontwikkeld, ook door bijvoorbeeld de fabrikant van LoLa, Low Latency, voor particulieren. Maar helaas is het allemaal nog niet beschikbaar. Dus dat is het slechte nieuws. Het goede nieuws is dan, we hebben eigenlijk allemaal muzikanten die geïsoleerd zitten en die dus des te meer moeten leunen op hun eigen musiceren. En dat is eigenlijk een mogelijkheid voor ons allen om ze toch ook wel een beetje te trainen. Want ze kunnen dus niet meer meezingen of meespelen met degene die naast ze staat. Maar ze moeten het op dit moment echt zelf doen. En dat biedt ook natuurlijk wel mogelijkheden als we proberen om op die manier daar een beetje naar te gaan kijken. Dat even een klein beetje over Zoom.
Dan gaan we vandaag verschillende werkvormen aan jullie demonstreren en laten zien. We gaan natuurlijk aan de slag met het werken met repertoire. Dat is in de basis wat je natuurlijk op de repetitie normaal gesproken het meest zult doen. Maar het is ook wel zo dat een aantal andere werkvormen misschien ook wel interessant zijn nu we toch online zijn. Want laten we eerlijk zijn, veel van ons zullen geen concerten op de planning hebben staan binnen nu en een aantal maanden. Ofwel, ze zijn vrij onzeker of ze doorgaan. Dus de focus op dit moment van de groep bij elkaar leggen, of houden, is veel meer online eigenlijk het sociale en het trainen van de individuele zangers wellicht, dan dat het is dat er echt een druk staat op het instuderen van het repertoire. Dat hoop ik althans, dat is bij mij het geval. En ik kan me voorstellen dat dat voor heel veel verenigingen een beetje hetzelfde is. Dus zodoende wil ik ook een aantal andere werkvormen met jullie doen. Te beginnen met, hoe kun je nou eigenlijk, als je een koor hebt, makkelijk met ze inzingen? Je kunt natuurlijk precies hetzelfde doen als wat je normaal gesproken thuis ook zou doen. Dus ik ga even heel kort, heel mini warming-upje met jullie doen. Kom even rechtop zitten, los van de leuning. 2 benen op de grond. Draai even je schouders naar achter. Doe even je ogen dicht. En strek je even helemaal uit. Je kunt natuurlijk van alles fysiek doen, wat je ook op de repetitie zou doen, in elk geval met zangers. Heel belangrijk nu, want iedereen zit de hele dag naar een scherm te turen. Dus is het wel fijn om ook een beetje connectie met het lijf ook weer te krijgen. Dus heel fijn houding. Marlou gaat daar straks nog even wat dieper op in. Dan kun je natuurlijk je inspeel- of inzingoefeningen die je altijd doet, kun je prima vanuit één leider gezien ook online doen. Dus bijvoorbeeld, ja, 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 zing maar na. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Nou, et cetera. Hè? Dus je kunt de hoogte in, de laagte in. Je kunt doen wat je normaal gesproken ook doet. Iedereen is dan wel natuurlijk gemute. Wat je ook kunt doen is bijvoorbeeld een lijntje als dit, die ik wel fijn vind om te gebruiken. Knip allemaal eens mee. Ik zit in de ritmische muziek. Na, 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 na. Na, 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 na. Hey Jude. Die kennen we wel, toch? Na, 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 na. Na, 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 na. Hey Jude. Doe nog 1 keer. Na, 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 na. Na, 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 hey Jude. Nou, dan is het zo dat je tegen je groep kunt zeggen, stel zij zijn een beetje een beginnende groep. Houden jullie de melodie maar vast, ga ik een tweede stem zingen, kijken of dat lukt. 2, 3 en... Na, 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 na. Na, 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 hey Jude. Dus op die manier moet iedereen zijn eigen stem natuurlijk goed vasthouden. En dan vraag ik aan mijn zangers, ging dat goed? Ging dat een beetje wiebelig? Of ging dat niet goed? Laat maar zien in de camera. Kijk eens, ik zie allemaal pro's in deze sessie. Jullie doen dat natuurlijk hartstikke goed. Heb je nou een groep die wat meer gevorderd is? Dan zeg ik hou de melodie vast. Jullie maken een tweede stem. Ga maar zoeken. Na, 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 na. Na, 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 na. Hey Jude. Na, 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 na. Na, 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 na. Hey Jude. En dat is een ander systeem, wat ik ook wel vaak gebruik op het moment dat we met partituren gaan werken. Is niet ging het goed of nog niet zo goed of helemaal niet, maar in hoeverre heb je nu alle noten goed onder de knie? Dus dat kan ik nu ook vragen over de tweede stem die je hebt gemaakt. 5 is, oké, I'm a machine, ik heb alles onder controle. En 1 is, ik heb geen enkele noot geraakt, ik weet niet waar we begonnen. Ik was er helemaal niet bij. Dus kun je me nu een cijfer geven? Je geeft jezelf een rapportcijfer in de camera. Hoe goed heb je nu je tweede stem gemaakt? Lukte dat? Geef maar een cijfer. Mag je gewoon verzinnen nu, hè? En dan kun je dus ook zelf zien alle andere cijfertjes op het scherm. Ja, tenzij je geen camera hebt, inderdaad. Daarover nog even kort. Je kunt dus bovenaan in de rechterbovenhoek kun je wisselen tussen speaker view en gallery view.
En als je op Gallery View klikt, krijg je alle vakjes, videovakjes van iedereen in een fixed format naast elkaar, zodat je iedereen de hele tijd kunt zien. En dat is natuurlijk wel zo leuk op het moment dat je een sociale bijeenkomst met je groep hebt. En als je zegt, we zijn met heel veel en ik wil eigenlijk mijn dirigent wat groter zien, dan kun je dus ook op Speaker View klikken. En wat je dan zelfs kunt doen is, als je op Speaker View hebt geklikt en je dubbelklikt op een van de mensen in de sessie, dan pin je die video vast, zoals dat heet. En dan komt die groot in beeld vast te staan. Dus dat kan je dan voor de hele repetitie, kun je bijvoorbeeld jouw dirigent groot in beeld hebben. En dan zie je daarboven dan allemaal kleine vakjes met de rest van de deelnemers in die sessie. Zomaar even wat ideetjes. Nou, wat we ook natuurlijk kunnen doen zijn spelvormen en werkvormen voor bijvoorbeeld met zangers dan het toontreffen. Dus zing maar even na op pa. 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 En dan is het dus niet toegestaan om pa aan te passen, maar in één keer goed voor te bereiden en te treffen. Pa. En wat we ook kunnen doen, is een beetje zo voor- en naklappen bijvoorbeeld. Mag je even met je voet meetikken? Tik maar mee met je voet. En dan doen we. Klap maar mee. Of. Ja, en zo kun je natuurlijk vast wel de activiteiten verzinnen met ritme of met toon die voor jouw ensemble belangrijk zijn om te trainen in de tussentijd als we dan toch thuis zitten. Dus nou, tot zover even een paar kleine ideeën voor wat je zou kunnen doen los van repertoire op het gebied van het trainen van skills en ja, wat basis. Ik zie ook dat Roger een aantal vragen stelt die wat meer gericht zijn op de wat ervarener dirigent in het algemeen. Dus Roger, we proberen in deze sessie alle mensen in de sessie een beetje te bedienen. En zoals we net hebben gezien is bijna 70% of 60% nog helemaal niet begonnen met het online repeteren. Dus we proberen aan het einde van de sessie ook op jouw vragen nog een beetje in te gaan. Dankjewel voor alle vragen die je tot nu toe stelt. We gaan even naar Sander over het technische verhaal. Zo, even een microfoon aan. Als het goed is, hoort iedereen mij nu? Ik kijk even. Ja, ik zie een aantal duimen. Super. En ik zag in de tussentijd dat Merel aan het praten was. Ook al een aantal vragen die eigenlijk betrekking... waar je inderdaad ziet dat er zeg maar een groot verschil is in ervaringsniveau met Zoom. Merel heeft al even uitgelegd hoe je iedereen in beeld krijgt. En iedereen is met 97 deelnemers eigenlijk niet mogelijk tenzij je een megascherm hebt. En ik geloof dat Zoom zelf ook een maximum heeft van 47. En zullen mensen ook in jullie repetities niet allemaal met een laptop of een pc werken, maar met een iPad of zelfs een mobiele telefoon? En daar kunnen geen 49 schermpjes op. Dat beperkt iPad zelf of de tablet zelf tot 4 of 6 of 9. Minder in ieder geval dan de PC-gebruikers, die er standaard geloof ik al snel 16 of 25 zien. En via je instellingen kun je dat maximum zelfs opschroeven tot 49 als je scherm groot genoeg is om dat te doen. Dus je device heeft daar inderdaad een rol in. Naast de keuze die je maakt, wil ik de speaker zien of wil ik de gallery view? Een andere die ik ook even wil pakken. Niet iedereen, een aantal wel, maar niet iedereen heeft denk ik gezien dat er inderdaad gechat kan worden tijdens dit gesprek. Net toen Merel aan het praten was, waren Marlou en Dorrie en ik aan het antwoorden op de vragen. Als het goed is, sommigen zullen dat onderin hun scherm hebben, chat. Sommigen moeten, afhankelijk van wat voor versie van Zoom en wat voor apparaat je gebruikt, even op zoek naar die 3 puntjes of de more of de instellingen. Als je chat actief maakt, dan zul je zien dat er inderdaad al driftig tekst heen en weer getypt is tussen diverse mensen. Up-O-Neven-scherm hangt af van je CPU. Ja, dat klopt. Er zijn natuurlijk altijd meerdere afhankelijkheden. Ik benoem hier even de grote lijn. Maar dankjewel voor je toevoeging. Er is meer voor nodig. Niet iedereen zal die 49 kunnen zien, inderdaad. De chat kan ook bewaard worden. En dat zullen we hier ook doen, omdat de snelheid van de vragen ook zo snel kan gaan, dat we die niet allemaal binnen het timeframe van deze sessie kunnen beantwoorden.
En ik denk, Dorrie, dat we er geen probleem mee hebben om dan achteraf nog even op die vragen of bij die personen terug te komen. Dat kan nu eenmaal niet allemaal binnen het tijdsbestek met zo'n grote groep. Oké, dat over die. Dan, ja, Merel heeft al een aantal dingen gezegd en ik wil in ieder geval even beginnen nog met die toevoeging dat we ons inderdaad nu richten op de groep mensen die hier nu zit. En er is op dit moment een enorm ervaringsverschil, ook bij de paar die hier al zitten. En het zal voor de meer ervaren mensen in de groep zo zijn dat ik jullie geen nieuwe dingen vertel. Dat zeg ik alvast vooraf, want ik richt me op de meerderheid van deze groep. De meerderheid zijn beginners of mensen die net zijn begonnen en meerdere ideeën zoeken. Dus wat ik vooral zal doen is jullie proberen te inspireren. Een volledig antwoord kan niet. Wat ik doe is een korte samenvatting, wat inspiratie waar je technisch aan moet denken en wat je kunt. En ik probeer een beetje weg te blijven bij al te specifieke dingen. En die zijn er veel als je zowel met muzikanten als met zangers te maken hebt. Dus ik probeer het generiek te houden. Even kijken of ik een belangrijk bericht heb gemist. En Marlou, Merel of een van de anderen in het team, mochten Wij breken jullie wel in. vraag voorbij zien komen, breek dan inderdaad gewoon in. Ja, ik doe het even aan de hand van wat plaatjes. Onrepeteren met Zoom. We kiezen voor Zoom en er kwam ook in de chat al een vraag. Merel heeft er ook iets over gezegd en ik zal er naar aanleiding van die vraag ook nog even kort iets over zeggen. Waar ik me op inricht, waarom Zoom? Waarom niet alternatieven? Nou, het belangrijkste is natuurlijk al genoemd. Die geluidsmogelijkheden in Zoom zijn instelbaar. De meeste tools. Je hoort ook in de muziekwereld vaak dat Google Meet wordt gebruikt, ook omdat het op scholen veel in gebruik is. Je hoort dat Microsoft Teams wordt gebruikt. Er zijn ontzettend veel videoconferencing tools, want in tijden van corona is dat natuurlijk gewoon een markt, laten we wel wezen. Die commerciële bedrijven springen er allemaal op. Het belangrijkste is gewoon de geluidsinstellingen. Het specifieke item wat Merel net noemde, die original sound, is maar één daarvan en niet altijd bruikbaar. Ik kom er zo meteen nog op terug. Het belangrijkste is nu de mogelijkheden die je hebt qua geluidsmogelijkheden, dat is het beste. Ik noem er nog even de discussie net over Jamulus, omdat er in deze groep ook mensen zitten die ervaring hebben met Jamulus, bleek me uit de chat. Ik heb ook ervaring met Jamulus. Met Jamulus kun je inderdaad meer, zoals Merel aangaf. Waarom gaan we er nu niet op in? Nou, ten eerste heeft dat te maken met de doelgroep die we hebben. En dat we zeggen van dit willen we geen technische workshop laten zijn, maar meer een ideeënworkshop om iedereen inderdaad dingen aan te reiken wat je qua functionaliteit kan. Jamulus kan voor mensen een alternatief bieden, al zeg ik daar direct bij, let op, het vereist technische kennis, het vereist technische setup. Als je die hebt, prima, ga vooral je gang. Dan kan het je helpen. Kanttekening is er ook. Je kunt de voorbeelden ook vinden op Facebook en andere. De latency is laag, maar niet 0. 20 milliseconden is laag, is echter niet altijd haalbaar. En zelfs die 20 milliseconden is niet voor alle muziek geschikt. Ik zeg er even als kanttekening bij. Het kan voor je werken, maar er is veel technische kennis voor nodig. Het werkt niet altijd. Er zijn groepen die zijn ermee begonnen en mee gestopt. Ook de grootte van de groepen maakt nogal uit. Kleine groepen kunnen er sneller succes mee hebben dan grote groepen. Denk aan meer dan 10. Dat even heel kort over Jamulus. Sorry Roger dat ik daar op dit moment niet verder op in kan gaan. Gezien de tijd, we hebben de keuze gemaakt. We kiezen Zoom op dit moment, ook omdat het gewoon laagdrempeliger is dan Jamulus om snel mee te kunnen werken. Je hoeft geen technisch expert te zijn om met Zoom te kunnen werken. Je moet alleen niet bang zijn om achter een PC te kruipen en even uit te zoeken wat er kan. En ook gewoon te experimenteren. Want voor een heleboel van ons geldt van ja, we gaan hiermee werken omdat het moet, niet omdat we willen. Snappen we natuurlijk allemaal. Dus dan wil je ook kijken, wat kan ik er dan mee? Oké. Tweede discussie over veiligheid. Er zijn bedrijven die hebben Zoom verboden in verband met veiligheid. Het grappige is dat Zoom, net zoals trouwens de meeste, want dezelfde veiligheidslekken die zaten ook bij anderen, is de laatste tijd enorm bezig geweest met opvoeren van de encryptie, opvoeren van meerdere veiligheidsopties om inderdaad het pakket veiliger te maken. Inmiddels zeggen
ook de meeste reviewers wel qua veiligheid, ontlopen de tools elkaar niet meer. Dus veiligheid is op dit moment niet echt een reden om het niet te doen. In de praktijk zie je vaak dat mensen in koren en orkesten wel eens van een werk-PC gebruik maken omdat ze geen privé-PC hebben. En als dan het werk zegt het kan niet, dan kun je daar dus niet je PC voor gebruiken. Wat nog een alternatief kan zijn, is je kunt de webversie gebruiken. Die werkt dan vaak wel. Heeft iets minder functionaliteit, maar dat is redelijk gedetailleerde functionaliteit die je niet altijd nodig hebt. Het werkt over het algemeen prima om inderdaad online samen te komen. Je kunt natuurlijk ook naar een tablet of een telefoon. En misschien doen sommigen van jullie dat op dit moment ook wel. Maar kleiner schermpje, iets minder functies. Geluid valt overigens van telefoon en tablet als je dat gebruikt uitstekend mee. In veiligheid kom ik zo meteen nog op wat tips terug. En tot slot, ja, dat is leuk, optimaal geluid. Moet ik nou de techniek in en moet ik nou mijn orkest of koor gaan verplichten allemaal microfoons aan te schaffen? Nee, dat kan wel. En iedere groep heeft zo zijn nerds die het leuk vinden om inderdaad te flink uit te pakken. Ik ben ook zo'n nerd, dus ik spreek tot jullie door de microfoon. Maar het hoeft niet. Merel, die net al in sessie was, werkt op dit moment met een microfoon. Ik heb met Merel ook gewerkt in sessies waar ze gewoon de PC-microfoon gebruikte. En dat gaat ook prima. Het is altijd een kwestie van, ja, wat is goed genoeg? Je bent niet bezig met het maken van een studio-opname. Je bent bezig met elkaar te communiceren. En met elkaar ook muzikaal voldoende inhoud over te brengen. Dat het voldoende hoorbaar is. En dat je elkaar goed kunt horen wat dat betreft. Dus er zijn diverse... Ja, zeg het maar. Net even op inhaken ook nog. Ja. Ik heb er zelf voor gekozen om de eerste weken me vooral te focussen op alle inhoud van de repetitie. En daarna pas ook nog alle technieken. Dus überhaupt, hoe werkt Zoom? Wat ga ik in de repetitie doen? Daar had ik in het begin al mijn handen vol aan. En inmiddels ben ik dus ook technisch even opgeschaald. Maar ik kan me goed voorstellen dat als het nieuw is voor jullie allemaal, dat er heel veel facetten zijn. Eigenlijk verandert ons hele vak in één klap. Dus dat je misschien niet alles tegelijkertijd kunt starten. Dus met de microfoon van de PC is het prima om een begin te maken. En die kun je natuurlijk altijd even uittesten met een aantal mensen in je omgeving. Ja, helemaal eens, Merel. Ik zie het, dat ik helemaal vergeten was mijn scherm te delen. Maakt niet uit, er was nu toe een verhaal wat nog even door tekst werd ondersteund. Wel even spieken of mijn scherm nu zichtbaar is en of ik zelf nog hoorbaar ben. Merel, ik zie jou nog. Ben ik nog hoorbaar? Ja, ik zie Dorrie zeggen dat ik hoorbaar ben. Oké. Moet ik dus al het geluid aanschaffen? Nee, dat hoeft niet. Het kan, maar bedenk wat is zinvol, wat is nodig. Je kunt er zover in gaan als een technische setup dat je met veel mensen bijna synchroon kunt spelen, zoals in Jamulus, maar dat is niet voor iedereen haalbaar, wenselijk, zeker niet in het begin. Ja. Even ingaand op Zoom. Handige opties. Een van de dingen waar je natuurlijk meteen aan denkt, wat we net al zeiden, die geluidsopties. Dit is het instellingenscherm van Zoom waarin ik geluidsopties kan opgeven. Nou, jullie zien hier die rare code staan achter mijn speaker en microfoon. In dit geval is dat omdat ik via een apparaat werk, een geluidskaart van mijn Loopstation. Dat is mijn keuze, want ik ben een nerd, zei ik net al. Dat is niet verplicht. Wat je daar ook ziet staan, output, input kun je sturen. En je kunt zeggen hier, automatically adjust microphone volume. Normaal gesproken bij Conference Tool staat deze aan, zodat inderdaad het volume wordt aangepast afhankelijk van hoe hard je praat. Op het moment, als je je instrumentgeluid wil gaan delen, dan kan het handig zijn om dit uit te zetten. Ik zeg kan, want het hangt van je instrument af. Dat vereist echt experimenteren per experiment. En ik kan natuurlijk niet op alle instrumenten ingaan, maar je kunt je voorstellen, een viool in een orkest heeft een ander geluid als een trompet, heeft een heel ander geluid als een tamboer. Of een drumset wat dat betreft. Kun je het in de ruimte akoestisch doen of moet je het inderdaad gaan versterken? Is de PC-microfoon voldoende? Voor veel instrumenten is de PC-microfoon uitstekend. Voor bepaalde instrumenten kun je het beter via een aparte microfoon doen. Tenminste, als het nodig is, nogmaals, om dat geluid ook echt goed hoorbaar aan de andere kant te krijgen. Daar is qua werkwijze nog een andere oplossing voor, maar daar kom ik straks nog even op.
Wat een fijn is, waar ik nu ook even aandacht aan wil geven. Enable Stereo staat hier. Kan voor sommige nerds interessant zijn. Bijvoorbeeld bij de werkvorm die ik gebruik met een aantal van mijn groepen. Dat ze mij hun opnames sturen, hun oefenopnames sturen. En ik zet die in audiobewerking bij elkaar. En ik heb dan vaak in secties ook even een gesprek met ze over de resultaten daarvan. Hè. Wat hoor je? Dit staat er in de muziek. Dit is jouw aandachtspunt. En die stereo maakt het mogelijk dat het geluid wat ik uitstuur dus ook inderdaad een links-rechtsbeeld heeft. Dat is niet standaard. Als ik klik op Advanced, dan krijg je deze opties nog. Show in-meeting option to enable original sound. Ook dat is een optie die handig kan zijn voor muzikanten als je het wil delen. Als je dat niet doet, die original sound, dan zal die dus aannemen dat je in spreekmodus zit. En net zoals iedere standaard conference tools dus inderdaad aanpassen als het stil is in mijn ruimte en ik hou even mijn mond, dan onderdrukt hij mijn microfoon, zodat je niet het achtergrondgeruis van mijn afwasmachine hoort bijvoorbeeld. En aangezien we allemaal thuis zitten, is het vaak een boel achtergrondgeruis als iedereen zijn telefoon aan heeft. Zijn microfoon open heeft en niet op mute staat. Dat over geluidsinstellingen eventjes. Er zijn er meer, omwille van de tijd beperk ik me even tot deze belangrijkste. Een van de leuke functionaliteiten is, je kunt alles delen wat je op je PC hebt. Alles. Dat geeft een heleboel mogelijkheden. Uiteraard kan dat zijn, zoals in dit voorbeeld. Ik wil graag even een uitvoering van het Metropool delen van een nummer waar we bijvoorbeeld mee bezig zouden zijn. Of van een muzikant. Of in principe alles. Dat groene kadertje wat je ziet staan is daarin ook een hele fijne optie. Want je hoeft niet je hele scherm en alles van je PC te delen, zodat per ongeluk die mail die voorbij komt ook zichtbaar is. Je kunt heel specifiek kiezen in het delen van ik wil dat scherm delen. En in dit geval zelfs, ik wil alleen maar een deel van mijn scherm, a portion of screen, delen. Het groene kadertje wat je op dit scherm ziet staan, is dat dan ook het enige wat de deelnemers zien. Dus die hele omgeving van mijn browserwindow en de reclames die voorbij komen, dat zien ze dus niet. Dus niet alleen handig voor de focus, maar ook voor de snelheid, omdat er gewoon heel simpel minder video over die lijn naar je koor- of orkestleden toe gaan. Wat je dus ook kunt delen, als dat zinvol is voor jouw groep, is een partituur waaraan je werkt, al of niet met geluid. Wat je dus ook kunt delen, en ik gebruik dit wel, maar niet het beeld, maar wel het geluid, dit is een voorbeeld van wat ik net vertelde. Een van mijn werkvormen die ik op dit moment gebruik is dat mensen dus het nummer waaraan we werken hun eigen zaken insturen. Nou, ik zet ze boven elkaar. En ik kan dus iedere mix toepassen om met hun te kijken van oké, waar staan we? Wat zijn onze aandachtspunten? Dan deel ik natuurlijk het geluid en niet het beeld. Sommige groepen zullen het leuk vinden om ook het beeld te delen, maar dat is uiteraard aan iedereen zelf te kiezen. Nogmaals, het is een voorbeeld. Alles wat je op je PC hebt, kun je delen. Het moet niet. Kijk wat voor jou handig is, wat voor jou werkt. Als het werkt, prima. Doe het vooral. Hoe doe je dat dan? Nou, bij die share optie, jullie hebben hem onderin staan, maar zullen niet kunnen delen, want je bent alleen maar toeschouwer. Daar kun je kiezen, dat zie je hier. Wat wil ik eigenlijk delen? In dit geval heb ik geselecteerd, ik wil mijn Sibelius scherm laten zien met die partituur. En ik wil het geluid delen. Dat kan, maar het hoeft niet. Wat je ook kunt doen is alleen maar je geluid delen. En dus zicht houden op je muzikanten, zangers, terwijl je luistert naar iets waar je gemeenschappelijk naar wil luisteren. Ook een hele fijne wat dat betreft. Nou, laatste functionaliteit die ik met jullie wil delen, dat zijn breakout rooms, noemt Zoom dat. Dat is de mogelijkheid om de deelnemers aan je repetitie in te delen in verschillende groepen. In dit geval sopraan, altijd tenor, bassen. Of wat ik wel eens heb gedaan, kwartet 1, kwartet 2, kwartet 3. Uiteraard afhankelijk van je muziekgezelschap en de indeling daar kun je kiezen hoe en wat. Het kan een muzikale insteek hebben, zoals het voorbeeld wat ik hier laat zien. Het kan ook een andere insteek hebben, bijvoorbeeld het bespreken van presentatie-ideeën, het werken in commissies. Ga even commissies uit elkaar. Oké, jongens, over 10 minuten komen we weer terug. Allemaal verschillende manieren waar je mensen dus even in een breakout room kunt zetten. Het leuke van de breakout rooms is, je kunt ze voorbereiden, vooraf dus kun je mensen indelen. Je kunt dat ook tijdens de sessie doen, je kunt het ook random doen. Dus verdeel iedereen maar random over verschillende rooms. Jongens, succes, we zien elkaar over 10 minuten terug.
Je kunt zelf als leider, als dirigent, deelnemen als je dat wil in een room en daar weer uitgaan en deelnemen aan een andere room. En aan het eind sluit je de rooms en komt iedereen weer terug centraal. Hele fijne functionaliteit. Dan veiligheid, behalve Merel Malou, als er nu essentiële vragen zijn om nu op in te gaan. Yes, hoe krijg je de mensen in de room? Het is misschien wel handiger om even te zeggen dat je dat ook moet instellen in je instellingen. En hoe? Zullen we even de video daarvoor posten, de tutorial? Ja. Dan kunnen we ook door in verband met de tijd. Ja, helemaal eens. Er zijn instructiefilmpjes inderdaad over hoe je dit doet, waar je op klikt. Dat wil ik nu niet doen. Ik wilde alleen even uitleggen dat dit kan. Goed dat de vraag er is. Laten we de link naar een goed filmpje. Jim Dawes van het Royal Academy of Music in Denemarken heeft daar een mooi filmpje over gemaakt. Die legt heel duidelijk uit hoe je dit kunt doen. Veiligheid, kom ik nog even op terug. En ik zeg daarbij in besloten groepen. Dat is een redelijk essentieel verschil. Een heleboel onveiligheid komt op het moment dat je een heleboel veiligheidsmaatregelen meer moet je gaan nemen als je niet precies weet wie er in jouw sessie gaat komen. Als je met besloten groepen werkt, kun je daar ook andere keuzes in maken. Ik noem een korte opsomming hier. Een aanbeveling, geen verplichting, maar aanbeveling. Als je werkt met meerdere groepen, gebruik dan aparte ID's. Je kunt het wel doen met één centrale ID, maar dan moet je behoorlijk je wachtkamer in de gaten houden. En ik ken orkestleiders die ook hebben gevraagd, hoe kan dat nou? Zoom werkt niet, want er komen mensen van een andere groep bij mijn huidige repetitie. Ja, als je dezelfde ID deelt, dan kan dat. Dat kun je natuurlijk voorkomen door een wachtkamer in te stellen. Dan kun je zien wie er binnenkomt, maar dan moet je daar ook wel mee bezig zijn. Het fijne is ook, dat is een van die toegevoegde veiligheidsopties de laatste tijd. Als iedereen binnen is, kun je je meeting lokken. Dan kan er ook niemand meer in als je bang bent voor wat Zoom bombing is gaan heten. Het verschijnsel dat mensen die je niet in je meeting wil hebben, daar toch in kunnen komen. Meeting ID's, als je die deelt, doet het altijd via gesloten media. Dus een specifieke e-mailgroep, een specifieke gesloten WhatsApp groep. Of wat je dan ook maar gebruikt binnen jouw groep. Deel het niet op social media. Meeting ID's die sociaal gaan, die breed gaan, worden in de loop van de tijd eigenlijk onbruikbaar. En misbruikt en daarmee onbruikbaar. Uiteraard gebruik een wachtwoord. Zoom biedt de mogelijkheid om een wachtwoord mee te sturen met de link. Dat kun je doen. Mijn tip daarbij is, ververs dan af en toe je meeting. Want op een gegeven moment mensen zijn slordig met wachtwoorden. Jij misschien niet, maar je weet niet hoe jouw koor- of orkestleden daarmee omgaan. Join before host, ja. Als je begint zou ik zeggen, zet hem uit. Als je wat ervarender bent, zou je hem aan kunnen doen. En datzelfde geldt voor die onderste 3. Screensharing, standaard, hou het voor jezelf. Als de groep ervarener is en je kunt het gebruiken, prima. Zet hem dan aan voor iedereen. Als je daarmee begint, gaan mensen zeg maar je proces verstoren. Deelnemers, filesharing ook. Een van de veiligheidsrisico's die het oplevert in niet besloten groepen is filesharing. Omdat je dan inderdaad gewoon meer deelt van je PC. Laat ik het daar even toe besloten houden. Dus de aanbeveling is, doe het niet, tenzij je weet dat je groep besloten is en iedereen daar verantwoord mee om kan gaan. Resume, de zwakste schakel in security zijn de mensen. De techniek maakt mogelijk misbruik en goed gebruik, maar als de mensen niet weten wat ze doen, dan creëer je onveilige situaties. Tot slot, optimaal geluid. Ik praat door een microfoon, maar dat had net zo goed hadden mijn oortjes kunnen zijn, dat had de PC-microfoon kunnen zijn. Dit is een voorbeeld van iemand die in een sessie zit, gewoon met een iPhone 11 en iPhone en Android. De telefoons tegenwoordig hebben behoorlijk goede microfoons. Zowel voor live geluid als voor opnames die worden ingestuurd. Aandachtspunt is dan wel, zorg dat zeg maar de geluidsbron hoorbaar is, niet te ver weg, anders krijg je te veel omgevingsgeluid mee. Maar het kan uitstekend. Op het moment dat je een piano hebt en je stem gebruikt, dan is het handig om misschien een microfoon te gebruiken of iets van een geluidskaart. En het fijne van dit voorbeeld, hier staat een USB-microfoon, dan heb ik dus niet echt een geluidskaart nodig. Een USB, die stop je gewoon in je PC en dan heb je meteen geluid. Als je echt meerdere geluidsbronnen
hebt, zoals in dit geval, Malou, we zien haar zo meteen nog aan het werk, heeft een elektronische piano en een microfoon. Ja, dat zijn 2 geluidsbronnen aan haar kant, die ze toch wel in balans en geïntegreerd naar ons toe wil sturen, in de sessie waar je hier een foto van ziet. Dan is het fijn om inderdaad een geluidskaart te hebben, waarop je piano en je microfoon zijn aangesloten. Nou, daarin kun je natuurlijk zo ver gaan als je wilt, tot een lokale mengtafel aan toe, als je het echt zo ingewikkeld wil maken. Maar iedere keer geldt weer, kijk, wat werkt voor jou? Wat heb je nodig? Is het echt nodig om zo ver te gaan? Ik noem deze nog even omdat er veel zangers bij jullie zijn. En ik weet dat er sommige zangers zijn, zoals ik trouwens ook, die in de praktijk, niet in koor trouwens, maar in kleine groepen nog wel eens, gebruik maken van een loopstation zoals deze die hier staat. Zo'n loopstation heeft vaak een ingebouwde soundkaart, waar je dus inderdaad ook bijvoorbeeld een keyboard en een microfoon op aan kan sluiten. En dan krijg je natuurlijk de discussie van, oké, al die instrumenten. Ja, ik riep het straks al even en ik herhaal het nog even. Je kunt er specifieke microfoons voor gebruiken, maar vraag je af, is het nodig? Werkt jouw instrument, kun je jezelf hoorbaar maken via je PC-microfoon? Prima, waarom zou je dan meer doen? Is het wel nodig? Hou er dan rekening mee dat afhankelijk van je instrument de audio settings specifiek kunnen zijn en anders kunnen zijn en nooit voor ieder instrument hetzelfde. Tamboerkorpsen zullen andere instellingen vragen dan harmonie en binnen die harmonie of fanfare. Houtblazers werkt alweer anders als een trompet. Dus dat is echt behoorlijk specifiek en gaat nu helaas te ver voor deze sessie. Maar hou er rekening mee dat je per instrument dan inderdaad andere dingen moet kunnen doen. En laatste aandachtspunt, nog even een resume. Een deel hiervan hebben Merel en ik al gezegd. Geluid delen of niet? Nou, synchroon kan niet. Maar 1 van de mensen kan natuurlijk wel. Meerdere kan als je niet ritmisch muziek maakt. En dat kan. Er zijn bijvoorbeeld improvisatiegroepen die wel eens niet-ritmische zaken doen. En ook niet-improvisatiegroepen kunnen daar waarschijnlijk mee. Nou, binnen een sessie 1 tegelijk betekent dat als je in breakout rooms gaat, dat je bijvoorbeeld per sectie zaken met elkaar kunt doornemen. Als je een meer ervaren senior muzikant hebt bij de blazers, ja, zorg dan dat die de mogelijkheden heeft om misschien dingen voor te spelen en te delen. Breakout rooms kun je ook gebruiken als gespreksruimte en dan kan iedereen gewoon van mute af, dan heb je gewoon een gesprek met elkaar. Maar dan gebruik je Zoom gewoon als tekst, als spraakconferentie. En tot slot, er zijn situaties waarin instrument en spreekstem niet per se via dezelfde microfoon gaan. Vorige keer riep al iemand van ja, voor drums werkt het anders, want ja, als ik dezelfde microfoon zou gebruiken en ik ben drummer, hoe maak ik mezelf dan hoorbaar als dat dan nodig is? Ook dit specifieke settings, ik geef het even mee als aandachtspunt wat dat betreft. Sander, zou jij toch hier kunnen vertellen waar je dat dan precies zou kunnen aanpassen? Want daar was wel een vraag over in de chat. Over de geluidsinstellingen bedoel je? Ja, hoe kan je de geluidsinstellingen aanpassen? Stel, je wil toch dat er een drumstijl hoorbaar is of een saxofoon. Waar kan je dan bijvoorbeeld naast Original Sound aanzetten? Waar kan je dan je microfoon testen? Hoe doe je dat eigenlijk? Ja. Op het moment dat je lokaal vanaf jouw plek meer dan 1 geluidsbron hebt, bijvoorbeeld zoals Malou heeft, piano en stem, of een drummer, om even een extreem voorbeeld te pakken, en ik ga daarbij vanuit dat het geen elektronisch drumstel is. Op het moment dat je dat geluid wil delen en je wilt goed hoorbaar laten zijn, dan heb je dus altijd wel iets nodig waarmee je zeg maar het geluid van die drum of van jouw stem naar jouw computer brengt. Nou, die geluidskaart waar ik het net over had, is vaak een kastje van dit type. Ik weet niet of het zichtbaar is. Aan de voorkant zitten aansluitingen waarmee je zeg maar... Ik zie Roger dat je een boel bewegingen maakt, maar ik weet niet precies wat het probleem is. Aan de voorkant zitten zeg maar knopjes om je microfoon of de microfoon op aan te sluiten wat van je instrument komt. De achterkant zit vaak een aansluiting die naar je PC toe gaat, in dit geval USB. Wat ook heel fijn is als je geluid wil delen, is deze jongen, ik weet niet of het zichtbaar is, dit is een netwerkkabel. Je kunt natuurlijk gewoon, zoals normaal gesproken met spraak,
in huis je wifi-netwerk, je wifi-netwerk, je draadloos netwerk gebruiken. En voor spraak is het over het algemeen prima. Voor geluid krijg je snel kwaliteitsproblemen, tenzij je hoge kwaliteit wifi hebt. Maar de aanbeveling is, sluit je PC aan via een ethernetkabel op je lokale router voor geluidskwaliteit. Dan weer naar die vraag van hoe doe je het dan met die 2 bronnen. Dan heb ik dus 2 bronnen aan mijn kant bijvoorbeeld, die ik lokaal bij elkaar moet brengen. Dan heb ik dus of een geluidskaart nodig waarin een microfoon en een drumstel gaat. Of een klein mixertje. Er zijn mensen die werken zo. Zeker als je, of zeker, niet zeker. Er zijn drummers die gebruiken gewoon 1 microfoon die het omgevingsgeluid opneemt. Dus misschien niet studio kwaliteit, maar nogmaals is dat nodig als je jezelf hoorbaar wil maken. Ook bij tamboers kun je ook afvragen, moet je inderdaad de trommel zelf gebruiken? Zeker als je patronen aan het instuderen bent. Je kunt ook die oefenblokjes gebruiken waarvoor je ook geen specifieke microfoon nodig hebt, maar waar de PC-microfoon al voldoende is. De geluidsinstellingen die ik straks liet zien in Zoom, ik kan het wel terughalen, maar even heel kort. Daar zie je dat voor Zoom zelf is alles wat jij lokaal produceert, is voor hem 1 input en 1 output. Dus daar waar je eigenlijk te maken hebt met 2 bronnen, een stem en een instrument bijvoorbeeld, moet je zelf nadenken, hoe integreer ik dit? Kan mijn instrument via dezelfde microfoon als waarmee ik praat? Of moet ik echt andere maatregelen nemen voor mijn stem en voor mijn instrument? En dan heb je echt een geluidskaart minimaal wel nodig. Dankjewel, dat voor mijn Sander. korte antwoord voor nu. Ja, in verband met de tijd gaan we inderdaad nu door. Dus eventuele vragen die er zijn, die verplaatsen we even naar een eventueel slotblokje. Marlou. Merel, Ja. nog 1 vraag waar ik wel op in wil gaan, omdat die wel heel algemeen is. Zoom maakt geen onderscheid tussen Apple, Microsoft of wat voor type hardware je ook hebt. Dat is volstrekt hetzelfde. Zoom maakt ook geen onderscheid in functionaliteit tussen de gratis en de duurdere versies, op een paar uitzonderingen na. Dat is met name de conferentiefunctionaliteit, die alleen bij grote groepen gebruikt. En de onderkant, de gratis versie, heeft een 40 minuten limiet. Ik ken groepen die zeggen, prima, die 40 minuten limiet gebruik ik dan als grens, want ik wil niet langer repeteren dan 2 keer 40 minuten op een avond. Dat is nog even heel generiek, want ik die vraag voorbij zag komen. Overige vragen inderdaad na afloop. Terug naar Merel. Dankjewel, Sander. Super. We gaan naar Marlou. Yes, goedemorgen allemaal. Ik zou jullie willen uitnodigen om te gaan staan, want jullie hebben lang gezeten en geluisterd. Dus als je kan gaan staan, dan heel graag. Zet 2 voetjes op de vloer en zorg ervoor dat je 1 voetje dwars hebt. Ik doe dat even zo, want om de camera te gaan verplaatsen is een beetje lastig. Dus 1 voetje dwars. En daar waar je grote teen komt, ook wel de punt van je voet eigenlijk, daar zet je je andere voet neer. En als het goed is, sta je dan volgens moeder natuur heupbreedte. En dat is erg prettig. Dat is goed voor ons. We gaan onszelf een beetje optillen en we laten ons ook landen op de vloer. Goed voor onze rug, om even een beetje aan te komen. En als je dan geland bent, bounce it out. Dat betekent dat je nog een heel klein beetje mag naschudden. Alsof er een veertje is onder je voeten. Dat doen we nog 1 keer. En dan mag je eens even flink zuchten. Alles even flink eruit gooien. Dan gaan we langzaam beginnen aan de onderkant met shaken. Dus we gaan wiebelen, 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 wiebelen. We gaan richting onze heupen. En langzaam gaan we naar boven, alsof je het koud hebt. En dan gaan we nog een keer naar beneden. En nog een keer naar boven. Het verplaatsen lekker door je lijf heen. Shake it out, zou ik zeggen. Schud het los. En weer los. Goed. Mag je je knieën eventjes een beetje losmaken. Door ze eerst op slot te zetten. Te voelen wat dat doet. Of je je bips ook hebt aangespannen. Waarschijnlijk wel. En dan langzaam haal je ze van het slot af. En dan nog een keer op slot. En langzaam van het slot. Dan draaien we nog een heel klein beetje de heupen. Ze doen een kleine hula hoop op de plek. Heel goed. Misschien nog even een kleine Beyoncé. Dus schud nog even je billen. Yes, helemaal goed. En dan gaan we naar die schouders. En hier komt het ding. Als je de hele dag
achter zo'n ding zit, om maar even lekker Brabants te zeggen, dan zit je de hele tijd te kijken naar zo'n scherm. Je hangt naar voren en we moeten deze dingetjes natuurlijk ook een beetje loshouden. Dus daar ga ik een aantal oefeningen voor jullie mee delen. En die kun je zo doen met zangers, maar dat kun je natuurlijk ook gewoon doen met instrumentalisten. Want die hebben ook schouders en die zitten ook wel eens vast. Dus zorg ervoor dat je ze eerst eventjes 1 voor 1 een beetje draait. Misschien alle 2 tegelijkertijd. Misschien kan je ze een beetje schudden. En dan gaan we nu zorgen ervoor dat je ruimte hebt. Dus zorg ervoor dat je kan draaien. We ademen in, schouders op. En uit. Los. En dan je handen op je schoudertoppen, ellebogen. Adem in. En uit. Los. En dan de volledige arm. Adem in. En uit. Los. Heel goed. Gaan we de andere kant op. Dus via de achterkant. Adem in. En uit. Los. Goed. Handen op je schoudertoppen, ellebogen. Adem in. Uit. Los. En adem in. En uit. Los. En dan zie ik een hele goede vraag in de chat komen. Waar is dit goed voor? Voor je fysiek. Omdat mensen de hele dag stil zitten. En om het lijf een beetje los te maken. Daarnaast wil ik ook een aantal oefeningetjes met jullie delen voor je hoofd en je nek. Dus we gaan eerst met onze rechterschouder naar onze rechteroor naar de rechterschouder. Dan mag je je kaak een beetje losmaken. En dan draaien we via de voorkant naar de linker schoudertop. Ook kaak hier een beetje los. Blijf ademhalen. Dan gaan we weer via de voorkant naar de andere kant. Voel de rek aan de zijkant. Dat is voor een zanger ook fijn. En weer terug naar de linkerkant. Kaak los. Kijken we even naar de vloer. Kijk eventjes of je een beetje nee kan schudden daar. Zodat je je nek mooi losmaakt. En dan kijken we naar het plafond. Kaak los weer. Hoofd in het midden. Goed. Er zijn een aantal dingen die wij overbelasten als wij de hele tijd achter een laptop zitten. En dat zijn onder andere ook je polsen. En ook als je dus een instrument bespeelt en je gebruikt je handen, is het wel fijn om die ook los te maken. Daar een kleine oefening voor. Je wappert met je handen. En wappert met je handen. En wappert met je handen. En uiteindelijk gaan we dat loslaten. Dan voel je het tintelen. En dan heb ik een kleine oefening om dit gedeelte, deze spier van je elleboog tot aan je pols en aan de onderkant ook, om die op te rekken. Dus we duwen met onze rechterhand tegen onze linkerhand aan. Duw zo tegen je pols aan. En dan voel je de rek. Draaien we onze hand om, onze arm om. Duw aan de andere kant. Nog 1 keer de andere kant. Blijf ademhalen terwijl je dit doet. Ook al doet het misschien een beetje pijn. En mag je weer los. Doe dat ook zelf even voor je rechter. Draai nog een keer om. En nog een keer je polsen los. Goed. Dit is dus een klein beetje fysiek. Om het een beetje los te maken, dan wil ik heel graag met jullie iets delen. Om toch het stukje musiceren. Toch dat je wat meer context hebt dan alleen de leider en de piano misschien. Of het instrument wat de muzikaalleider speelt. Ik zing al mijn arrangementen zelf in. Dat betekent dat je dus een soort koor hebt van Marlou. En dat wil ik graag met jullie delen. Ik klik op Share Screen. Bovenin staat dan Basic, Advanced en Files. Ik druk op Advanced. En dan druk ik op Music or Computer Sound Only. Dat betekent dat jullie alleen mijn computer sound kunnen horen. Ik heb voor dit geval gekozen voor Fix You van Coldplay, die ik heb ingezongen. Ik laat hem eerst even een stukje horen. Tears stream down on your face when you lose something you cannot replace.
Tears stream down on your face and En zo kan iedereen toch meezingen met mij en toch ook een beetje horen wat de rest van het koor zou doen. Oh, die zet ik even uit. Dan kan ik natuurlijk ook zeggen, dat is heel tof, maar nu gaan we even de solo's uitzetten. Dus dames van de solo's, jullie staan er alleen voor. Jullie horen nu alleen nog maar sopraan 1, sopraan 2, alt 1 en alt 2. Komt-ie. En zo kan ik natuurlijk bijvoorbeeld ook zeggen van oké, dit gaat hartstikke goed, maar de solo hoog. Ja, willen jullie nog één keer gewoon dat je partij niet aanstaat, maar dat je wel de andere partijen hoort? Goed, dan ga ik dat doen. En dan zet ik hem aan. tears stream En dan kunnen ze meezingen. down on your face when you look. En dan hebben we toch een soort van harmonische context, of een soort muzikale context. Zodat je toch samen kan zingen. Ik praat niet tijdens dit gebeuren, ik praat vooraf, nu natuurlijk wel stiekem, gezien. En ik doe dit via GarageBand of GarageBand, als je het leuk zou willen uitspreken. Dan kan je dat natuurlijk ook doen met Logic en je kan het ook doen met Cubase. Als je nou denkt, dit is veel te veel en het is veel te lastig. Dit is dus een van de geavanceerde opties waarvoor je zou kunnen kiezen voor een opname. Dingen zou kunnen uitzetten en aanzetten voor het repetitieproces. Daarnaast zou je eventueel ook, en daar komt Merel straks ook nog op terug, met een opname kunnen werken van een oude opname, repetitieopname bijvoorbeeld, waarin je mee zou kunnen spelen. Dus dit is een van de opties. Als er geen vragen zijn, dan geef ik het woord weer terug aan Merel Martens. Ja, dankjewel Marlou. We gaan even kijken of er vragen zijn die aan het einde van de sessie beantwoord kunnen worden. Want we lopen een klein beetje achter op het schema. Dus we gaan eerst eventjes door. Ik ga jullie allemaal vragen om het geluid aan te zetten. En in principe zoveel mogelijk met original sound aan. Maar omdat we nu met heel veel zijn, ga ik dat niet bij iedereen checken. Dus je mag de microfoon even van mute afhalen. En dan mag je met mij meezingen. Do, re, mi, re, do, mi, sol, do, sol, mi, re, do. Ja, als we nou hier even mee beginnen, even heel simpel, hè? Dan zijn, deze hand is voor alle mannen, deze hand is voor alle vrouwen. Do, re, mi, sol, do, mi, re, do. Ja, dankjewel. Mag je heel eventjes het geluid weer uitzetten? Want we doen alles maar even heel kort. Ik heb nu dus in solmisatie van Kodai 1, 2, 3 en 5 gedaan met 2 handen. Als we nou in een sessie zitten waarin iedereen het original sound aan heeft, dan hoor je nog steeds wel dat mensen daar in en uitspringen. Dus degene die een luidere microfoon heeft of luider zingt, die hoor je eigenlijk ook harder in die sessie. Daar ontkomen we niet aan online. Maar het
als we dat een klein beetje afstemmen met een kleinere groep, krijgen we daadwerkelijk verschillende mensen tegelijkertijd te horen. En wat ik dan ook altijd als volgende stap doe, is dan zelf nog een derde stem toevoegen, zodat we echt in akkoorden met elkaar aan het zingen zijn. En dat lukt ook echt. En ik heb nu natuurlijk alleen maar do, re, mi, sol gedaan, maar dit kunnen we chromatisch doen. En op die manier kun je natuurlijk harmonisch je koorleden wel heel goed trainen, ook online. Nou, dat eventjes als werkvorm. Ik zei net al, de oefening waarbij we toontreffen aan het oefenen zijn, waarbij ik 1 noot speel en jullie herhalen die kan natuurlijk ook gewoon met het geluid aan. Dus zet het geluid nog even aan. En zing even na op pa. Pa, pa. Ah, dat hoeft maar kort, dankjewel. Merel, Hoeft maar iets dicht kort. in de microfoon alsjeblieft. Oké, is goed. Hoeft maar kort. Pa, en dan krijgen we gelijk een goed beeld van hoe verschillend die latency bij iedereen is, hè? En dan kunnen we ook bijvoorbeeld een toonladdertje doen. Hoef je nog niet te zingen. We gaan straks pa, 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 pa. Alleen we gaan het als volgt doen. Groep 1 sopranen. Groep 2 alten. Groep 3 tenoren. En groep 4 bassen. En dan mag je jouw nummer even laten zien in de camera aan iedereen. En dan gaat groep 1, ik ga in de camera dirigeren. Groep 1 gaat de eerste noot zingen van deze toonladder, dus dat is de sopranen. Groep 2 gaat de tweede noot zingen, et cetera. Maar de andere noten zing je dus niet. Zullen we het proberen? Komt-ie. Pa, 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 ja, dankjewel. Mag je eventjes het geluid weer uitzetten? We laten alles even kort zien vandaag. Dit soort opdrachten die doe ik dan vaak in grote groepen. En dan daarna stuur ik iedereen naar kleine groepen om dit dan ook echt individueel te gaan trainen. Dus bijvoorbeeld groepjes van 3, waarin je een melodie opsplitst, noot per noot. En dat achter elkaar zingt of speelt. Om iedereen gewoon dus echt en interactie en lol en het toontreffen, dus in dit geval, te laten oefenen. Als ik op de vloer sta, dan wissel ik heel vaak af de energie, zeg maar, frontaal vanuit mij naar de groep en de energie onderling. En dan zeg ik heel vaak bijvoorbeeld, praat even met elkaar of geef elkaar eventjes een dubbele high five met 2 handen. Dat kunnen we ook online proberen. Probeer maar eens met de persoon die naast jou zit in een hokje tegelijkertijd een high five te geven met 2 handen. Ja, doe je best, hè? En de andere kant ook. En dan kunnen we ook proberen met de onderburen. Sommigen van ons hebben de camera's uit, hè, maar we doen ons best. En de bovenburen, die kunnen we ook proberen. Kijken of je met iemand een beetje contact kunt krijgen. Ja, dan hebben we toch even op die manier van die hele kleine momentjes waarop we iedereen activeren. En ik heb dus, zeg maar, gemiddeld 1 keer in het half uur tot maximaal 1 uur. Een moment waarop ik iedereen uit elkaar trek, in de breakout room zet, zodat iedereen met geluid aan van alles met elkaar kan gaan bespreken. Om ook de actieve kant zoveel mogelijk te benadrukken. Wat we ook doen op het gebied van met elkaar meezingen of met elkaar meespelen, is niet alleen luisteren naar mij, maar ook naar andere mensen uit de groep. Dus ik neem even weer het lijntje wat ik net zong. De na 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 hey Jude. Mag je precies zo hard zingen als ik? Na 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 hey Jude. Na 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 hey Jude. En dan kunnen we precies hetzelfde doen met bijvoorbeeld Marlou. Dus dat is even een van de zangers die nu haar geluid aandoet. Gaan jullie met Marlou meezingen? Na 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 hey Jude.
Ja, even heel kort. Dankjewel Marlou. En op die manier kun je natuurlijk verschillende instrumentgroepen of verschillende partijen kun je even afzonderlijk ook laten horen waar de rest dan op meezingt. En qua kleuring en qua timing kun je op deze manier dingen afstemmen. En dit kunnen ze ook in de kleine groepen doen. Dus als je alle bijvoorbeeld van een bepaalde instrumentgroep of alle sopranen bij elkaar zet. Iedereen zingt met Marlou mee en daarna zingt iedereen weer met Sander mee bijvoorbeeld. Op die manier proberen we iedereen actief daarbij te betrekken. Nog even over het meespelen met bestaand werk. Marlou noemde al even, je kunt natuurlijk alleen het geluid delen en dan mensen laten meespelen met iets wat al opgenomen is. Dus een werk waarvan je een repetitieopname hebt of een werk waarvan op YouTube iets te vinden is. Ik moet wel een belangrijk probleem, of een punt eventjes aankaarten. Op het moment dat jij gaat meedirigeren op je scherm met iets wat je via de computer afspeelt, dan is het in de basis zo dat de audiotrack en het beeld niet tegelijkertijd bij iedereen binnenkomt. Dus je kunt eigenlijk niet meedirigeren op het moment dat je iets gaat delen. Ik had even de video opgezocht van Jamulus. Die heb ik hier openstaan, dus die ga ik eventjes aanzetten. Waarbij Juriaan aan de slag is gegaan met het zingen. Dan hoor je hier gelijk even hoeveel vertraging er dan daadwerkelijk nog is als je met Jamulus zingt, maar wel dat het dus daadwerkelijk nodig is. Even zo. Zo, dat even ook omdat er ook wel steeds terug werd gevraagd over Jamulus. De link naar die video die heb ik ook in de chat gezet, als je daar nog even naar terug wilt kijken. Maar op het moment dat ik hier dus mee ga dirigeren, dan loopt dat helaas niet helemaal synchroon. Wat we wel kunnen doen, is iets van muziek in de ruimte afspelen. Want dan is het natuurlijk hetzelfde signaal wat gewoon door de algemene microfoon wordt opgepikt. Dus op het moment dat jij een box hebt, of een piano natuurlijk, waarmee je in de ruimte iets van een opname af kunt spelen, dan kun je wel dirigeren. En dan kan iedereen daarmee 1 op 1 ook meespelen. Dus bijvoorbeeld, ik zet even een demootje aan van mijn piano. Hè? Dan zitten we, als het goed is, wel helemaal in sync. Zo, dat was een behoorlijk ritmisch stukje, hè? Maar dan zitten we, als het goed is, dus wel helemaal in sync. Dus dat kan ook op het moment dat je in de ruimte met een box iets zou kunnen afspelen. Repetitieopnames zijn wel echt heel erg leuk. Ook voor emotioneel, voor je instrumentalisten, om zangers, om mee te spelen. Omdat ze dan echt het gevoel hebben van, oh ja, ik hoor die zingen of ik hoor die spelen en zo was het. Dus die kun je natuurlijk altijd gewoon, als je die hebt van je repetitie met alleen het geluid delen, kun je een repetitieopname of een opname van vooraf kun je afspelen. Ik heb hier bijvoorbeeld een opname van mijn vocal group. Even kijken, dan zet ik dus aan Share Screen, Advanced, Music or Computer Sound Only. Dat kan natuurlijk ook. En dan zet ik bijvoorbeeld dit aan. Dan kan iedereen in de schermpjes met elkaar contact maken en hiermee meezingen. En dan in mijn groep gebeurt dan, oh ja, wat missen we dat toch, wat heerlijk. Oké, nu kunnen we hem toch weer zingen en ik heb toch mijn bekende mensen zo om me heen. En dat is natuurlijk leuk om toch een beetje zo die verbinding op die manier te kunnen houden. Nou ja, ik geloof dat ik ook wel een beetje door mijn belangrijkste punten heen ben. Wat ik ook nog heel vaak doe als opwarming of even tussendoor na de pauze, om gewoon iedereen weer energiek te krijgen. Ik werk natuurlijk in de ritmische muziek, heel veel. Dus dan zeg ik, nou, laten we maar eens gewoon het lijf opwarmen. En dat doen we dan niet op de manier van het rekken en strekken waarbij we bewust worden. Maar dat doen we dan door gewoon even wat disco moves uit de kast te trekken. Kom maar eens even staan en laat maar eens even je favoriete disco move zien. Ja, kom maar staan. Je mag zelf je disco move bepalen. Hij mag ook zittend. En welke andere move kun je verzinnen?
gaan we allemaal de move van Ger Huyten kopiëren? Kijk maar of je die kunt vinden. Ja, jullie snappen het principe, hè? Ja, dankjewel. We gaan weer even zitten. Zo, ja. En ik doe dan nu een stukje discomuziek. Maar dit kan natuurlijk van alles zijn. Om gewoon eens even een beetje lol te hebben met elkaar. Dat lijf weer een beetje erbij te betrekken. En ook naar elkaar actief te kijken op het scherm. Maar niet alleen maar naar de dirigent. Dus op het moment dat ik zeg kopieer allemaal de beweging van die persoon, dan hebben we toch even een beetje een andere manier van connectie maken. Wel ook gerelateerd aan muziek, want zeker in ritmische muziek train je op deze manier natuurlijk als je gaat dansen. Ook wel weer gewoon je timing en je ritme, dus dat kan nooit kwaad. En een leuke manier om gewoon of je sessie op te starten of je sessie af te sluiten. Om gewoon ook een beetje alle ellende waar we met elkaar gedeeltelijk natuurlijk in zitten, even te vergeten en gewoon een beetje lol te hebben met elkaar. Want dat is toch ook het allerbelangrijkste, dat we de verbinding houden. Dat mensen betrokken blijven bij je vereniging en betrokken blijven bij elkaar. Laatste tip. Als je gaat repeteren, we zeiden al, hou het wat korter, maar geef ook ruimte aan hoe mensen zich voelen. Wat ik eigenlijk bijna elke week of elke repetitie even doe, is vragen aan iedereen, hoe is je dag? En dan zijn daar verschillende werkvormen voor te bedenken. Als je een hele grote groep hebt, is een hele simpele, kun je een cijfer geven aan hoe jij je vandaag voelt. Nummer 1 is, ik heb eigenlijk gewoon een slechte dag. Ik zou het liefst deze verder overslaan. En 5 is, nou, ik zie mogelijkheden, ik ben hartstikke vrolijk, ik ben goed opgestaan, in een goede mood. En dan kun je dus heel snel op je scherm zien hoe het met iedereen die dag gaat. Want voor iedereen is elke dag anders en komt er slecht nieuws en goed nieuws volgt elkaar op. Dus dan kun je ook snel een inschatting maken van wat voor energie er in de groep heerst. En normaal gesproken doen wij dirigenten dat natuurlijk op basis van de energie die in de ruimte hangt. Nu gaat dat niet, dus nu moeten we dat online een beetje op die manier zoeken. Wat ook leuk is als je een iets kleinere groep hebt, is dan kijken of iedereen in 3 woorden kan samenvatten. Of misschien wel zelfs in 1 woord hoe die zich vandaag voelt. Dus dat dan zeg ik ben moe, ik heb honger, ik ben blij. Dat zijn natuurlijk 3 de eerste dingen die zo in me opkomen. Of ik ben bezorgd, ik ben optimistisch, alles kan. En dat je dus iedereen ook echt even zelf laat nadenken over hoe ze zich voelen. Omdat we natuurlijk in deze fase zo intellectueel bezig zijn. En muziek is emotioneel, niet intellectueel, wat mij betreft. En in deze fase is dat belangrijk om ook die connectie emotioneel met elkaar te behouden. Goed, ik kijk even op mijn lijstje of ik nog iets vergeten ben. Ja, weet je, ik zou nog iets van Sibelius even delen, maar ik geloof dat Sander daar ook al wel iets mee gedaan heeft. Dus ik denk dat we het voor nu even hier ophouden en dat we kijken of er de laatste 10 minuutjes van deze sessie nog eventueel vragen beantwoord zouden kunnen worden. Dorrie? Merel? Ik zie er is nog 1 vraag. Als je mensen vraagt voor een cijfer, wat doe je daar dan mee? Dat heb je eigenlijk net zelf al een beetje uitgelegd, maar ga je daar verder ook nog iets mee doen? Ja, dus wat ik soms doe is als ik zie dat er heel veel eentjes en tweetjes zijn, ja, dan begin ik met iets waarbij ik dus qua repertoire positief iets, bijvoorbeeld uptempo, misschien wel dat dansen, misschien even een korte energizer. Dat heb ik vandaag ook allemaal niet kunnen laten zien vanwege het gebrek aan tijd natuurlijk. Maar er zijn allerlei kleine icebreakertjes eigenlijk die je ook online kunt doen om gewoon even een beetje lol te hebben met elkaar. Op het moment dat iedereen een 4 of een 5, dan denk ik, nou, daar hoef ik in ieder geval niks meer aan te doen. Dus dan kunnen we eigenlijk gelijk instappen op het repertoire waar we aan willen gaan werken. En dan gelijk daar, veel eisend, dit moet zo klinken, dit willen we zo. Hoe zing je dit nu al? Nou ja, dat. Maar wat ook helpt is als er een aantal mensen zijn die ineens een 1 laten zien waarvan je weet van, nou ja, dat zijn eigenlijk altijd optimistische mensen. Dan kun jij dus als dirigent het verschil maken door ofwel in die sessie, ofwel na die sessie, ofwel via chat even de vraag te stellen van, hey, is er iets wat je kwijt wilt? Hoe gaat het met je? En andersom, je kunt ook, ik vraag ook vaak aan mijn groep, is er iemand die iets wil delen?
op wat voor vlak dan ook. Dus goed nieuws, slecht nieuws, hoe je in je vel zit. Iets wat de moeite waard is om sociaal ook even met elkaar te bespreken. Want bedenk, normaal gesproken gebeuren die gesprekken tijdens de koffie. Dat moment is er nu niet. Dus het is wel belangrijk om dat ook een plek te geven in je repetitie. Ja, dan is er nog een vraag over hoe je dat met een harmonie fanfare brassband kunt doen. De content was vooral technisch en motivationeel. Ja, dat is eigenlijk ook genoemd al door Merel. Het samenspelen is, los van de Jamulus en de andere mogelijkheden, bijna niet mogelijk. Heb je daar nog tips over? Ja, ik denk, er zijn een aantal vragen over Jamulus. Misschien moeten we even kijken, Dorrie, of als daar veel behoefte aan is om daar een vervolg aan te geven. Daar wil ik dus wel bij zeggen, dat is volgens mij wel benoemd, dat het biedt absoluut mogelijkheden en er wordt nu van alles onderzocht. Het is wel zo dat er technisch het een en ander voor nodig is. Dus dat is dan wellicht geen sessie voor beginners. Maar dan kunnen we gewoon echt op een ander niveau met elkaar ook andere vragen wat meer de ruimte geven. En ik kan me ook voorstellen, maar dat is misschien ook iets om even in de chat te zeggen, als mensen van de harmonie fanfare wereld zeggen, nou ik heb hier te weinig aan gehad, dat we eens kijken, kunnen we daar een meeting voor los organiseren om daar wat nieuwe ideeën en inspiratie in te geven. Maar niet per se, ook gewoon praktische tips. Wat doe jij met je orkest en hoe ga je daarmee om? Dus dat mag gewoon. Ja, lijkt me een heel goed idee. Zeker gezien de diversiteit van deze groep. Hebben we nog andere vragen? Die mogen nog even in de chat. Ik zag er nog eentje of je kunt luisteren naar een persoon die aan het zingen of aan het spelen is, los van dat de rest van de groep dat hoort. Nee, Die is helaas ook al gaat dat beantwoord. niet. Die is ook al beantwoord, sorry. Ja, zag ik. Maar ik weet Ja. niet of iedereen in de chat meeleest, daarom denk ik. Oh nee, zal ik hem dan nog een keer apart noemen? Want volgens mij had Bartels had het ook al beantwoord inderdaad. Ja, klopt. Yes. Dus dat kan niet als je in een groepsessie zit, maar stel dat je in een breakout room gaat met 1 persoon, dan kan je die persoon horen en de rest hoort dat dan niet. Dus dat is de mogelijkheid binnen Zoom, om 1 iemand te horen. Ik wil graag ook nog eventjes een aantal andere dingen benoemen. We hebben het natuurlijk al een aantal keer gehad over Jamulus. En Juriaan Govaert is daarvoor een persoon die daar momenteel heel actief in is voor het ontwikkelen. Er is ook een workshop van Hans Primus volgende week. Die gaat ook aan de slag met online tips en tricks. Wat je ook kunt doen, ik zet even de link van Hans Primus nu in de chat. Wat je ook kunt doen is gaan naar de Facebookgroep Tips en Tricks Online Repetities. Daar vind je eigenlijk ook beide initiatieven van Juriaan en van Hans Primus weer terug. En nog veel meer. Dus uiteraard staat deze sessie niet op zichzelf, maar is er in de laatste 2,5 maanden natuurlijk al best wel het een en ander ontwikkeld. Waar je ook inspiratie vandaan zou kunnen halen. Mensen die geen Facebook hebben. Ja, dat is inderdaad wel een dingetje. Ja, ik zag er is een dirigentenwerkplaats. Ruben Smits is daar, heeft die website. Ik zal kijken of ik die op kan snorren en ook nog even kan delen. Dus er is ook nog een website gewoon die diezelfde tips heeft. Tot zover, denk ik. Geen ernstige vragen meer, zie ik. Ik zag wel dat er veel mensen reageerden op die HFA-BRA. Ik kan kijken of we dat als LBM in combinatie met de KNO op kunnen pakken. Daar gaan we gewoon naar kijken wat er mogelijk is. Ik merk wel dat de koordirigenten in ieder geval, zoals Merel, Malou en Sander, al meer ervaring hebben met online dingen dan de harmonie fanfare dirigenten. Daarom zitten zij ook in deze sessie. Maar dat wil niet zeggen dat we niet nog een sessie kunnen doen met HFA-BRA mensen. Ik ga daarmee aan de slag. Voor nu heel erg dankjewel voor al jullie bijdragers. En Merel, Sander en Malou, enorm bedankt voor deze inspiratie. Wij hopen jullie misschien online, misschien live weer ooit een keer te zien. Veel succes met jullie online repetities en misschien binnenkort ook wel weer live, hopelijk. In ieder geval veel succes met alles. Dank jullie wel. Dankjewel, Dorrie. Dank. Top. Doei. Dank allemaal. Doei. Nou, dit was het.